In ChatGPT Plus kun je plugins toevoegen aan ChatGPT. Klik daarvoor eerst op GPT 4. Selecteer dan onderin Plugins, in dit geval nog in Beta. Je ziet nu dat hij hier verschijnt No Plugins Enabled. Klik op de Drop-down. En klik op het pijltje naar Plugin Store. Je krijgt nu eerst een aantal mededelingen te zien, die kun je lezen en vervolgens op OK drukken als je het daarmee eens bent. Je zit nu in de Plugin Store. Dat kun je vergelijken met een App Store zoals je die bijvoorbeeld hebt op de Apple-telefoon of Android-telefoons in de vorm van Google Play. We kunnen bijvoorbeeld kijken naar de nieuwe plugins. We gaan nu zoeken naar een Weer-plugin. En we typen hier Weather. In dit geval kiezen we de eerste die in beeld komt, Weather. Klik op de knop Install. De plugin is nu geïnstalleerd. Klik rechtsboven op het kruisje om de Plugin Store weer te sluiten. Je ziet dat er nu een icoontje is verschenen waar we op kunnen klikken. We kunnen nu gebruik maken van deze plugin. Je ziet dat de plugin nu gelijk wordt toegepast. En ondanks dat ChatGPT is getraind tot en met september 2021, worden nu de actuele weersverwachtingen weergegeven.